Nog een vraag? Jullie hebben het over geld, maar hebben jullie ook nog geld gegeven aan de dak- en thuislozen die je gefilmd hebt? Of ik geld heb gegeven aan de dak- en thuislozen die ik gefilmd heb? Nou, als zij geld hebben ontvangen, die heeft de belangrijke rol in de film. Of dat zij geld hebben ontvangen vanwege de belangrijke rol in de film. Dat is een goede vraag. O jee. Je hebt het over liefdadigheid. Ja, nee. Oh, hier wordt al helemaal uitgesuggereerd. Ze wisten niet dat ze gefilmd werden. Nee, dat is ook een interessante opmerking. Nou, daar komt hij. Kijk, ja, ik heb er vele jaren gewoond. En ik was eigenlijk dus voor een andere film daar ook gaan wonen. Omdat ik mensen zocht die ik eigenlijk had bedacht voor die andere film te geven.